Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken zegt dat er wijzigingen moeten komen in vergunningsvoorwaarden bij bouwwerkzaamheden. Er zal vooral worden opgetreden tegen mensen die onverantwoord materiaal langs de weg laten staan, zegt Noor Mohammed. Laat me zeggen, ik ga u geen concreet antwoord geven, maar wat ik wel ga doen is de vergunningseisen laten aanpassen dat voor zulke werken inderdaad veiligheidsmaatregelen worden getroffen door de bouwer. En als hij dat niet doet, zal hij zwaar beboet worden. Ik weet niet wat de wet nu zegt daarover, maar waarschijnlijk bestaat er niet echt iets, maar ik ga dat gelijk meenemen. Ik heb vanochtend een meeting gehad om te praten over bouwvergunningen. En dat aspect van veiligheid gaan we meenemen. Maar ook die andere aspecten. Er zijn vaak klachten over. Men verstopt de riolering en moeten wij het schoonmaken. Ook afval moet niet gewoon gedumpt worden, maar moet in bakken zijn. Dus dat zijn tips die we gaan meenemen bij de nieuwe eisen van verlenen van bouwvergunning of het uitvoeren van bouwwerkzaamheden. De OW-minister zegt dat er moet worden gewerkt aan de regelgeving voor mensen die buiten de regels ombouwen. Terwijl hij aan de nieuwe regelgeving werkt, kunnen de districtscommissarissen worden ingeschakeld om op te trainen tegen mensen die hardleers zijn. Ten aanzien van bouwvergunningen in het Zabaku-project zegt de minister dat de toestemming is afgekeurd. Ik heb gestuurd naar de regering dat de procedure daar niet correct is. Ten eerste, het gebied heeft geen verkavelingsvergunning. Dus niemand mag handelen in dat gebied, punt uit. We moeten leren als overheid om het goede voorbeeld te geven en geen politiek voeren. Dus alles is nietig daar. Want OW geeft de verkavelingsvergunning, dat is niet gegeven. Het gebied loopt ook onder water. Het gebied is niet geschikt om te bouwen, laat maar dat als eerste zeggen. Daarom heeft het ook geen vergunning gehad. Toch? En dan zie je dat belanden we dit soort problemen over 20 jaar, ik ben er niet. Maar die volgende minister gaat dan weer hier staan om die ontwateringsproblemen op te lossen. Toch? Dus dat is waarom ik die brief heb gestuurd naar de regering. Ik heb ook een gesprek gehad met de minister van GB dat ze let op dit soort zaken. Woningnood is groot, maar laten we het advies van het minister van OW in acht nemen volgens de wet. Omdat als wij zeggen het is niet geschikt, dan moet je liever niet daar gaan bouwen. Maar als het geschikt is, dan moet het geschikt gemaakt worden. Die mensen gaan altijd onder water lopen. Gelooft u mij? De minister zegt dat er geen twijfel bestaat dat het Zabaku-project onder water zal lopen. Hetzelfde geldt ook voor het Windiwaai-gebied dat eerder is uitgegeven en nu vol problemen zit.